Mijn naam is Nico Huits, ik ben de voorzitter en de muzikale leider van het Zaterharmonieke Na den Brug. Harmonieke Na den Brug is opgericht in 1974 op de Statensingel bij Pa en Ma Huits. We zijn ontstanden uit het harmonieke kort van Awesome, waar wie in de Maastrichts altijd al eens een keer geregeld wordt en dan begint ze op te negen. We zijn begonnen met een aantal lui van de harmonie kunstoefening en momenteel bestaat de club uit zo'n 18 muzikanten, 3 maanden slaagwerk. En bijna allemaal nog altijd lui van muzikanten. En leuk voor te vermelden is dat de lui van het eerste oor ook nog allemaal erbij zijn. Danny in de Braak en ik ben de muzikale leider van Batteria Sekkers en Miljardos. De Summerband is opgericht in 2000 en we waren eigenlijk allemaal lui wat altijd maar achterna den Brug al wandelden. Zelf geen instrument speelden, alleen maar rammeltjes en sambalballen. En uiteindelijk hebben we dan besloten om een sambaband op te richten. Dus en we zijn nog de enige sambaband wat structureel samenwerkt speelt met een harmonieke. We hebben niet alleen de eigen nummers, maar natuurlijk ook nummers met de muziek erbij. En dat maken ze eigenlijk een unieke groep. Ja. En weer samen, we repeteren het ganse jaar door op de woensdagavond. Om 7 uur begint de Summerband en om 8:30 dan beginnen we weer met de muziek te oefenen. En dat doen we het ganse jaar lang door, omdat we ook door het jaar optredens hebben. Zo wie onder andere bij Maastricht Schoenste, maar ook op recepties, ook op uitnodigingen van fabrieken. Bijvoorbeeld Doe 30 mei, dan gaan we lekker spelen bij een fabriek in Maastricht. En zo hebben we eigenlijk het ganse jaar lang door, hebben we optredens. En wie gezegd, samen, maar soms ook apart, en dat gaat. En met de vastelavond proberen we natuurlijk, zolang het nog gaat, en van niet overstemd worden, allerlei karen en allerlei boksen aan de moer, proberen we de Maastrichtse traditie die er al jaren is, proberen we in stand te houden door het maken van leuke Maastrichtse vastelavondsmuziek. Ze zeggen altijd van die sambabands, die kunnen geen vastelavondsmuziek spelen. Maar vrijwilligershows laten huren, dat we dat wel degelijk kennen. Een beetje fantasie en dan gaat alles. En mochten er nog lui bij zien die zin hebben in een groot stukje muziek te spelen, of die geren bij een sambaband ook eens een keer zich willen uitleven, repetitie op de Gonzigavond. Hebben we weer in het harmonielokaal van kunstoefening op Mariaberg. En ik wil nog even vermelden, we stonden voor ons tweede clublokaal, dat is Café de Vrede. We worden voor altijd heel goed ontvangen. Als we ooit gewoon ook met, door het jaar met Koninginnedagen, noem het maar zo op. Dan worden we hartstikke leuk ontvangen, een glaasje bier en zelfs gaat eten. En vanmorgen hebben we zelfs een ontbijt gehad, spek en ei, om 11 uur, speciaal door Kasteleensvrouw Nutty de Vrede voor ons bereid. Daarvoor is een dank. Chapeau. Ja, Chapeau. dankjewel. We doen nog allemaal de groeten en we hopen dat je nog een machtige en een chique en nog heel veel jaren en een schoene vastelavond mag vieren. Dank u wel.